Personeel van de afdeling vervoer van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur wil af van hun leidinggevende. Om dit kracht bij te zetten was er vanmorgen een protestactie bij de afdeling aan de Jesserenstraat. Onze nieuwsdienst nam polshoogte en trof er controleur Rochelle Hasselbank die haar verhaal deed. We zijn gaandeweg anderhalve maand bezig hiermee. Ja, en we hebben afgelopen donderdag per brief ontvangen van de OD dat de afdelingshoofd weer van start gaat vandaag met werken. En daarmee zijn we het niet eens. Waarom? Omdat we willen er helemaal niet meer. Maar waarom niet? Vanwege de bewoners spreken dus geen goede communicatie, een zelfverrijking. Ze denken alleen aan zichzelf. Zelfverrijking, we werken niet prettig, er is geen rust op de afdeling, pesterij, ze vormt hokjes. En dat kan de afdelingshoofd niet doen. Hasselbank zegt dat er nu op de directeur van het ministerie wordt gewacht om een beslissing te nemen in de kwestie. Ook heeft beleidsadviseur Hes Bigot naar zeggen van de personeelsleden gedreigd stappen te ondernemen in hun nadeel als zij actie blijven voeren. Een of ander meneer, ik ken hem niet, kwam en heeft al die borden weggehaald met de woorden: gaan jullie ze thuis plakken? Als jullie geweldig zijn, zet het weer. Gaan jullie ze thuis plakken? Als jullie overplaatsing willen, dat nemen jullie overplaatsing. Ik handel het gelijk af in één keer. Ja. Dus als we allemaal weggaan, dan gaat de afdelingshoofd alleen werken. Maar dan hoe gaat ze haar werk doen? Want niemand wil met haar werken. En we kennen hem niet. Hij is niet de leider. Hij heeft zich nooit voorgesteld aan ons, aan mij. Nee, want... Ja, het gaat om meneer Pigot. Ja, dus ik heb gehoord dat hij een beleidsadviseur is. Maar ze heeft zich nooit voorgesteld als beleidsadviseur bij ons. Dus. En heeft zo onbehoorlijk gehandeld vanmorgen. Het personeel zegt dat zij door zullen gaan met het protest totdat de situatie verandert. Hasselbank zegt dat er ook bewijs is dat het afdelingshoofd aan zelfverrijking doet. Het personeel beweert daarvan bewijs te hebben, welke ook met de leiding van het ministerie is gedeeld. Pogingen om onderdirecteur Dorothy Hoever te spreken bleven vruchteloos.